Lutjeberts gedicht School der Poëzie komt voor in de bundel Apocryf, de analfabetische naam, die in 1952 bij de Bezige Bij verscheen. Dat is de eerste bundel die Lutjeberts schreef. Maar het was niet zijn debuut. De Bezige Bij aarzelde lange tijd om de bundel uit te geven. De taal die erin gebezigd werd, was zo ongebruikelijk, was zo vreemd, dat men zich afvroeg of het niet om het werk ging van een krankzinnige. School der Poëzie is een programmatisch en tevens een poëticaal gedicht. Het heeft dus de poëzie zelf als onderwerp. Het komt op de tweede plaats van de eerste afdeling van Lutjeberts bundel. De eerste afdeling die dus de naam Apocryf draagt. Helemaal vooraan, dus op de eerste plaats, vlak voor School der Poëzie, staat het beroemde sonnet in één lettergrepige verse ik, mij, mij, ik, enzovoort. Een persiflage natuurlijk, een parodie op de conventionele poëzie die in Nederland domineerde met zijn vaste schema's en zijn al te grote betrokkenheid op het ik. En In het gedicht, School der Poëzie, laat Lutjebert dan ook weten dat het einde van deze dichters van fluweel aangebroken is. Maar tegelijk lijkt hij te twijfelen aan de mogelijkheid om een radicaal nieuwe taal te bezigen. Ook de taal die hij hanteert is nog te veel bezoedeld, nog te veel besmet. Hij is een oplichter in de twee betekenissen van het woord, iemand die de waarheid laat oplichten, iemand die het licht laat schijnen op wat verborgen was, die onder de tegel van de liefde de haat openbaart. Maar tegelijk is hij ook een bedrieger, iemand, een oplichter in de traditionele betekenis van het woord. Iemand die liefde zegt, maar haat bedoelt. De mystiek waarmee hij de deugd probeert te genezen, is tegelijk het bedorven voer van de leugen. En hoewel hij snakt naar de revolutie, woont hij in zijn bundel als een rat in de val. Zelf lijkt hij zich in dit gedicht een van de weinigen waarin hij ongetwijfeld niet toevallig het rijm hanteert, nog deel uit te maken, nog te zeer deel uit te maken van de rijmratten van de nog altijd veel te schone poëzieschool. School der Poëzie. Ik ben geen lieflijke dichter. Ik ben de schielijke oplichter der liefde. Zie onder haar de haat en daarop een kakelende daad. Lyriek is de moeder der politiek. Ik ben niets dan omroeper van oproer, en mijn mystiek is het bedorven voer van leugen, waarmee de deugd zich uitziekt. Ik bericht dat de dichters van fluweel, schuw en humanistisch, doodgaan. Voortaan zal de hete ijzeren keel der ontroerde beulen muzikaal opengaan. Nog ik, die in deze bundel woon als een rat in de val, snak naar het riool der revolutie en roep: rijmratten, hoon, hoon nog deze veel te schone poëzieschool.